Ja. I feel paralyzed. Hallo dames en heren, hartelijk welkom bij Hunger Games aflevering 2. We gaan er aan beginnen zou ik zo zeggen en ik ben gejoined in de server en rechtstreeks al in de lobby. Toen ik ook van alles vliegen. Maar ik kijk hier even, zit de deur. Jullie net zien. Wow, dit is heel nieuw. Wow, dit is iets heel erg nieuws lobby. Leuke lobby, ik kan met je weer kennen, maar je zullen waarschijnlijk wel merken dat ik het ga knippen. Dus dat ben ik een keer verkoord. Zijn er verkoers? Schattig. Dat ik het ga knippen omdat het is gewoon tijdverlies en ja, ik wat is dit? Training. Oh ja. Ja. Leuk. Het is wel mooi, ik vind het eigenlijk wel leuk gemaakt. Een lobbytje. En dan nog. Nog een extra parcours. Nou, ik ga lekker parcours spelen, dus als ik de mensen ga weten hoe dit ooit werkt. Toen werkt dit fucking wat man. Oké, de lobby is bijna vol, maar toch. Knippen, tot in de game. Zo jongens, we zitten in het potje en ik ken deze map niet. Helemaal nieuw. Ziet er wel een leuke map uit. En ik ben erachter gekomen, het zijn niet de Steve's altijd zo. Misschien heb je denk je van, wat is dat voor skin? Het is een Steve, maar de textpack die ik heb, die laat de Steve volgens mij fout. Wat? Oké, er is een fout in de map gebeurd blijkbaar. Want die moet normaal op dat ding staan. En we gaan eraan beginnen jongens. Hunger Games aflevering 2. We starten door in een sprintje. Kut, we hebben de stones nog niet kunnen pakken. Oeh shit. Wat? Je moeder jongens. Jee, we zijn bijna dood jongens. Ja. Nee! Wat is dat dit al? Wie ben ik gekild? Je moeder! Godverdomme smiley. Ja, flikker op man. Ja, leuk. Volgende potje en ik zie jullie daar. Wow, yo, dat is ons vuur. Wat? Ja, heel erg leuk. Maar jongens, tot het volgende potje. Ja, we zijn gejoined. Ook weer een nieuwe map. Nog nooit gespeeld is dit. En ik neem gewoon de night. En ja, we hebben hier voorlopig dat ik merk. Ah, toch wel weer Steve staan. Daar hebben we eentje. En hier, ja, gaan we flippen. En aan de andere kant zie ik eigenlijk niks. Ik zie de meeste mensen wel met skin. Maar we gaan rennen. Hopelijk gaan we niet dood in deze tweede pot. Goed leuk. Thanks. What the? Fuck man. Mooi wielwerk. Shit, hebben mensen ook. Oké, we gaan lopen jongens, want hier is een kist. Ik weet het wapen, dat is 1. Dit is 2. Ik krijg mijn item. Fuck mijn item op dit moment. Ik wil een stone sword. Misschien ook iets beter. Oh, ik heb wel een hoedje. En zal ik nog eens aanzetten. 1. Vallend. Ik denk dat je beter niet doorgaat. Opvallend, we hebben gewoon geen mensen op de grond aan zitten. Maar we leven nog. Dat is een voordeel. Vorige potje waren we op dit moment al lang dood. Ik ken deze map niet, dus ik wil even zelf zoeken. Ik zie daar wel een mooie kist staan. Met niks zitten. Goed. Ja. Misschien verstandig hier dat je alles meepakt. Zodat andere mensen geen kans hebben om ook zo goed te worden. Want yes, we hebben veel armor. Eindelijk. Hoeveel zijn we nog? We zijn nog met 12 man. En ik heb een goed wapen, vind ik zelf. Ik wil alles meepakken. Hoe
voor de rest half troep. Gewoon alles mede. Zijn wij ergens even gelukkig veilig? Ja, we zijn even ergens veilig. Dus snel even opruimen met inventory. Dit en dit en bottles. Neem ik gewoon mee omdat ik het leuk vind. Ik heb twee Sky berichten, dus vandaag naar kijken. Natuurlijk na de bot. Die tijd is, met Sky was niet. Sky was niet. Dit is belangrijk. Eten laat je nooit zitten. Heel dom. Eten laat je eigenlijk beter nooit zitten met Hunger Games, want de naam Hunger Games. Maar toch. We zijn nog met 9 players. En ik ben er eentje van. Spannend, jongens. Dit match begint in 3 minuten. Volgens mij, ik weet niet of we hem nog halen, maar hier zijn heel weinig mensen. Of hier in de grens zitten we vast, dus. Doe ik maar beter niet, want dan hebben we schijt. Dan zitten we vast. Sommige mensen gaan gewoon binnen en klaar. Maar zij hebben dan nog niet door dat ze vastzitten. Oh shit, hier is mijn kistje. Ik neem het wapen niet meer mee op een plek waar ik kan zitten. En ja, we gaan eens even kijken als we hier nog wat kunnen rapen. Ik ken deze map niet echt, nieuwe map. Dat heb ik al een aantal keer gezegd. Dus jullie zullen het ondertussen wel door hebben. Oh, hier is zelfs een huisje met een kistje. Een crafting table. Kunnen we ja blijven. Zegt, we hebben heel veel zooi in mijn inventory zitten. Ik ben blij dat we full armor hebben, daar ben ik ook blij om. Als we nu van deze berg afdonderen, ben ik iets minder blij. We zijn er met 4 players. Ik heb nog geen enkele kill gehad. Maar we leven nog, en dat is het belangrijkste. Kijk, als ik toevallig iets zie. Nee, daar zal de spawn. Die zie ik wel, ik ben zeg maar... Oeh, rondje gelopen. Dus dan een stukje brood in de muil stoppen. Oeh, we zijn dus een soort van rondje gelopen om de spawn en maar ja, maakt niet uit. Misschien kunnen we vandaag even een kill halen. Maar ik vrees ervoor. We zijn nog maar met 4. En de deathmatch start zo. 3 zelfs nu. Dus het wordt heel spannend. En ik ben met de laatste 3. Dus ik sta sowieso al in de top 3. What? Dat je dit laat zitten, dan ben je helemaal gek. Deathmatch begint in 1 minute. Shit. We zijn met 3 mensen in de deathmatch. Dat wordt knokken. Tenzij ik of die andere nog iemand pak, of ik ga dood. Maar dan word ik heel boos. Dan vind ik het jammer. Dat ik dan net eerst in mijn ogen geweest. Dat ik net voor de deathmatch, een minuut voor de deathmatch sterf. Lijkt me echt zo kloten. En ja, ik zie niemand. Het is wel echt één verlangen. Blitzer, ja, gaan we het weer meemaken. Dadelijk doe ik een keer open, vind ik de blitzer. Ik heb zo'n gevoel, hè. Ik ga gewoon deze keer open doen, hè. Gewoon dat kan, hè. Nee, ik heb hem nu toch niet. Maar toch. Ik hou hem voor. Dus is het goed? Trouwens, sterker. Kijk, hè. Ja, het is gewoon sterker. En is dit even sterk? Ja, dat is even sterk. En het ziet iets mooier uit, vind ik. Maar jongens, wij gaan vechten in de deathmatch tegen iemand. Ik zie iedereen. Zo eten. Wow. Nee! Oh, jammer. We zijn wel derde geëindigd. En dit is eigenlijk... Kind. What? Yo, dat valt zo op dat het even... Ofwel was het lag, ofwel waren het... wat doe je? Je hebt nog maar fucking... Dude. Hij is dom. Hij is echt dom bezig. Volgens mij wint hij Nyang Tak sowieso. Met zijn enchanted... Dude. Echt waar, wat een noob, dat je in een gat valt. We zijn daar geëindigd. Maar je bent echt noob.
En we zijn het laatste potje gejoined. Het is blijkbaar weer deze map. Helaas. Kijk je, want die kits kunnen kopen binnenkort. Dit is misschien iets random. Ik heb gewoon random. Ik heb gewoon random kit. Nog een keertje. Random kit, jongens. We krijgen een random kit. Hopelijk krijgen we iets goed. Gewoon random. Jongens. Succes, zeg ik. Ja, ik wens mezelf succes. Heel erg graag. Ja, we gaan alweer hard dood. Zonder wapens gaan we de pad op. Niet deze kant op. Gewoon in de spawn lopen. Ik wil hier allemaal mensen slaan. Jump around. Jongens. Er lopen een paar penissen achter me. Oh shit. Kloten. Ik zit wat op mijn kop. Dat is gewoon kloten als je nu in games komt vastzitten ergens. Oké, jongens, we zijn hier op een heel kutte plek. Ik loop rondjes, gewoon rondjes lopen. Dat doe ik meer niet. Ik fuck het helemaal. Ik ga even terug naar de spawn. Hopelijk is er niemand meer. Oh shit, oh shit. Cool-bloedig blijven. Cool blijven, ja, wat? Kut, peren. Ja, nee. God, dude, hoe kan nou dat hij nou met op zijn zwaard? Hij heeft niet eens een zwaard. Oh jawel, nog weg. Verdomme, kus mijn kloten. We hebben niet goed gespeeld deze aflevering, echt niet. Ik vind het me niet leuk, ik vind het niet slecht. Slecht speelt jongens, buiten de tweede pot hebben we deathmatch toch wel. Derde plaats geëindigd. Oh je backspider en ik hoef geen kompas of zo in mijn hand. Jongens, hartelijk dank voor het kijken naar. Ik was een beetje ding in mijn mond. Hartelijk dank voor het kijken naar Hunger Games aflevering 2. En morgen zijn we er weer met een lekker.